Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over een inval in het huis van minister Klembert Kroes. Dan hebben we het over Aruba. Daar heeft de Landsrecherche vanochtend een huiszoeking verricht in het huis van de minister van de partij MEP. Dat gebeurde in verband met de Portulaca-zaak. En dat heeft weer te maken met het verlenen van verblijfsvergunningen aan bedrijven en het onderzoek daarnaar, omdat dat soms op niet-wettige gronden is gebeurd. Er zijn eerder huiszoekingen en investeren en onderzoeken verricht in verband met deze zaak. Nu in het huis van Klembert Kroes. Hij heeft 2 advocaten voor deze zaak aangenomen. Die hebben tegen Arubaanse media bevestigd dat er onderzoek is gedaan. De minister zelf is niet aangehouden, maar er wordt nu gekeken wat zich precies in dat huis bevond, wat ze daarmee kunnen. En het onderzoek wordt nog verder gedaan. Er zijn verschillende gegevensdragers in beslag genomen, zoals dat heet. Raffinaderij gaat nieuwe richting op. Dat werd gisteren bekendgemaakt door de directeur van Refineria di Curaçao. Hij gaf aan, de heer Patrick Newton, hij gaf aan dat de Refineria verder gaat onder de naam To Base Curaçao. Er wordt niet langer meer gefocust enkel op olie- en gasactiviteiten, maar op veel meer verschillende mogelijkheden. Daarvoor zal er ook flink geïnvesteerd worden door, om het maar even te noemen, de raffinaderij die nu To Base Curaçao gaat heten. In een periode van 10 jaar zal er meer dan 300 miljoen worden geïnvesteerd. En het is de bedoeling dat er allemaal groene en duurzame projecten plaats gaan vinden op het terrein van de raffinaderij, maar bijvoorbeeld ook in Bullebye. De komende tijd zal er nog meer bekend worden gemaakt van de plannen. Maar het is een idee dat de raffinaderij meer gaat dienen als makelaarskantoor voor de vele plekken op Curaçao die ze onder hun bezit hebben, dan dat ze daadwerkelijk nog gaan richten om de raffinaderij opnieuw te openen. Huisartsen willen om tafel met de inspectie. Dat heeft de directie van de Curaçaose huisartsenvereniging CHV laten weten in een brief aan de inspectie van Volksgezondheid. Het gaat om de brief die de inspectie eerder deze maand heeft gestuurd, waarin wordt gesteld dat huisartsen verplicht zijn om alle medische documenten van hun patiënten beschikbaar te stellen aan de huisartsenpost. De directie van de CHV is verbaasd over de brief. Juist omdat ze in augustus hadden aangevraagd aan de inspectie om over dit onderwerp te praten en toen niks te horen kregen. Nu ligt de brief op tafel, maar volgens de Curaçaose huisartsen is toegang tot volledige medische documentatie van patiënten niet gebruikelijk in het Koninkrijk der Nederlanden en zelfs in strijd met nationale wetgeving ter bescherming van persoonlijke gegevens. Al 6000 handtekeningen gezet. Dat gaat over de Fundación Pro Monumento, die een petitie is gestart op Curaçao tegen de bouw van wat zij noemen betonnen monsters op verschillende stranden op Curaçao. Daarbij gaat het onder meer om de plannen die onlangs zijn gepresenteerd voor Jeremy en Lagoon. Maar Fundación Pro Monumento is ook niet eens met de plannen van de regering op Caracas Bay en bij Zaquito. Er hebben al meer dan 6000 mensen de petitie Red onze stranden en baaien getekend. En volgens Dennis Klaus van Fundación Pro Monumento laat dat zien dat de regering een ander concept heeft van wat wenselijk is op onze stranden dan een groot deel van de bevolking. Vrouw opgesloten door water in eigen auto. Het regende hard gisteren. Het kwam met bakken uit de hemel, zoals dat heet. En bij 1 geval was dat nogal kwalijk voor een dame die in haar auto zat in de wijk Duin. En de auto was helemaal omringd door water. Het water sijpelde ook de auto in, of stroomde de auto in. En de vrouw kon door de druk van het water niet haar deur meer openen. Dat leidde tot een gevaarlijke situatie, juist omdat het water heel hoog kwam. En daarom moest de brandweer en de politie de vrouw uit haar auto bevrijden. Ze moest daarna medisch worden gecontroleerd, maar hoefde niet naar het ziekenhuis. Cooper pakt verkeerssituatie aan. Nou, dat is een mooi voorbeeld van dat we niet alleen worden bekeken door u, de lezer en luisteraar, maar ook door de ministers. Want de Extra had dit weekend een aandacht voor een situatie in Dominguito, waarbij gebouwd werd aan een nieuwe verkeerssituatie.
We hadden gisteren ook in Access Journaal daar aandacht aan. En minister Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning zag dat ook en zegt van nou, dat is niet de bedoeling. Hij schrapte het plan en stelt dat er nu een normale verhoogde kruising moet komen in Dominkitu. Hij baseert zich op de brief of op de foto van de extra, heeft erop een brief gestuurd en ook zijn excuses aan de bevolking aangeboden. En Dudley Lucia is verkozen tot voorzitter. Afgelopen vrijdag was er niet voldoende quorum bij de vergadering van de PNP. Gisteren wel. En daarmee is Dudley Lucia verkozen tot de nieuwe voorzitter van de Groene Partij. Die zit momenteel in een lastige positie nadat ze uit de regering zijn gegaan. Maar gisteren waren er veel mensen om Dudley Lucia, onder meer 10 jaar statenvoorzitter van de Nederlandse Antillen en iemand die al heel lang lid is van de Groene Partij. Die mag nu de partij gaan leiden met een nieuw bestuur, waarin onder meer oudgedienden als Dennis Everts en Leonard Koffie zitten. Maar in ieder geval is de Nationaal weer klaar om de strijd aan te gaan. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Access Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Access Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Access Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We blijven even op Curaçao, want er gebeurt veel op onze wegen. Het is misschien niet het grootste nieuws van de dag, maar het is wel opmerkelijk dat de politie een pick-up zonder chassis heeft aangehouden. Dat betekent dat de pick-up met houtje, touwtje aan elkaar werd verbonden. Zeer levensgevaarlijk om op de weg te rijden natuurlijk. Maar de politie van Montagne heeft in de buurt van Weto deze auto aangehouden. En opvallend is dat er in het weekend op sociale media al foto's verschenen van deze bijzondere wagen die aan geen enkele voorschrift voldoet, omdat die te zien was door veel mensen en nu is die daadwerkelijk van de weg gehaald. En dan gaan we naar een onhygiënische situatie in de Tjerk-Hiddeslaan. Door de regen, we hadden het er eerder al over, kwamen ook in die wijk problemen, omdat de riolering niet goed was afgesloten en dat leidde tot heel veel overstroom, tot poep op straat om het maar zo te zeggen. Een overstroming van de riool, dat kwam omdat de deksel van de put vorige maand was gebroken. Daar werd niks aan gedaan en nu het zo heeft geregend raakte de put vol, waardoor er vuil water met fecaliën in de woningen van mensen kwam, met alle gevolgen van dien zoals stank en ongedierte. Ja, het is een vreselijke situatie. Laten we hopen dat het snel opgelost wordt. En dan nog internationaal nieuws, want er is onrust in Colombia. Dat gebeurde gisteren in Bogota bij de Amerikaanse ambassade. Dat was een demonstratie van pro-Palestijnen. Die demonstreerden voor de Palestijnen in het conflict. Oorlog kun je wel zeggen met Israël. En leden van die demonstratie kwamen in aanraking met de Colombiaanse oproerpolitie. Dat leidde tot gevechten. De demonstranten wilden de Amerikaanse ambassade binnendringen. De politie moest optreden. En dat zorgde ervoor dat de demonstranten onder meer hekken hebben neergehaald. En er waren schilden, er waren gevechten. Het was duw- en trekwerk. Het zag er niet mooi uit. Maar in ieder geval is de rust weer teruggekeerd.
Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.